Maf, hè, zo'n lichtmuseum. Ja, maar daar doen we echt helemaal... Hou je trouwens een beetje afstand? Maar daar doen we helemaal niks aan. Nee, ook wij zijn dicht natuurlijk vanwege het coronavirus. Maar hebben we er iets op gevonden? Ja, dat dacht ik. Als jullie niet naar ons museum kunnen komen, komen wij gewoon naar jullie toe. Dus hou de komende tijd onze Facebookpagina goed in de gaten. Waarom rij jij eigenlijk? September 1939. De Duitsers vallen Polen binnen en het land zucht. Weer een indringer. Zoals zo vaak in de Poolse geschiedenis. Oostenrijk, Pruisen, Rusland. Kort na de Duitsers vallen de Sovjets binnen. Polen vecht moedig terug, maar delft het onderspit. Haar grondgebied wordt wederom verscheurd. We zeggen nu dat toen de Tweede Wereldoorlog begon. In de chaotische weken die volgen weten veel Polen hun land te ontvluchten. Een flink deel van hen komt na allerlei omzwervingen in Frankrijk terecht, waar ze opnieuw tegen de Duitsers vechten in mei 1940. Ook dat liep niet goed af voor de dappere Poolse militairen. En deze keer nemen ze de wijk naar Schotland, waar hun rangen worden aangevuld door vrijwilligers vanuit heel de wereld. Zoveel zelfs dat een eigen tankdivisie wordt opgericht, uitgerust met geallieerd materieel. De eerste Poolse panzerdivisie, onder leiding van generaal Stanisław Maciek. Tot aan het einde van de oorlog zal de divisie dapper en fanatiek blijven strijden tegen de Duitse agressor. En dat doet ze vanaf november 1944 met enkele van deze tanks, de Challenger. Een interessante tank, maar misschien wel net zo vergeten als de Poolse bevrijder. Hoe is het ding eigenlijk precies ontstaan? Oh, the factories may be roaring with a zoomer like a wee, but there isn't any roar when the clock strikes 4. Yes? Hello, sir. We have a minor problem going on here. We're getting blown out of Africa by German tanks. What do you mean we're being blown out of Africa? We're the goddamn British Empire. Strike back with our tanks. Sir, we need new Your tanks. little teacup will always hit the spot. All the soldiers may be... Hello. George, Sir. how's your wife? Well, actually, she's Yes, not feeling splendid. very well. Splendid, old chap. Listen, we're getting bombed out of Africa. Get me a new tank. A new tank, sir? Get me a new tank. Thank you. Well, we could remodel the Cromwell. I don't care if you remodel your grandmother, as long as it destroys those goddamn German tanks. And I want 200 of them. 200? When? Yesterday, George. George, get me Africa. Hi. Thanks. Yes, Thanks. we're working on it. Sir? Sorry, chap, answering a Sir, tunnel. I need Yes. Sir? Hallo. If you don't... Goed, een nieuwe tank dus, want de Duitse Panzer bleek veel sterker dan haar Britse soortgenoot. De Challenger werd geboren. In de tussentijd onderzocht men wel ook overige opties, want de Engelse tankproductie stond zwaar onder druk. Nu waren er heel veel Shermans voorhanden en het ombouwen daarvan bleek veel eenvoudiger dan het bouwen van een compleet nieuw voertuig. Die 200 bestelde Challengers die werden nog wel geleverd, maar daarna stopte de productie alweer. Weet je nog dat we het eerder over die ongelofelijke technische vooruitgang hebben gehad? Nou, zie daar. Het ding was alweer achterhaald voordat hij er überhaupt was. Vanaf november 1944 zou de eerste Poolse panzerdivisie dus gebruik maken van enkele Challengers. Maar de opmars van de mannen begon maanden eerder, op de stranden van Normandië in augustus 1944. Daar zou de divisie beginnen aan een lange en soms bittere strijd naar de vrijheid, verlangend naar thuis.
En dan is de oorlog afgelopen. Europa is één groot verkeersplein. Mensen keren huiswaarts. The flags of freedom fly all over Europe, zou president Truman zeggen. Maar in Polen waaide intussen de Sovjetvlag. De Tweede Wereldoorlog ging over in een ijskoud conflict tussen Oost en West dat nog jaren zou duren. Veel Polen konden niet terugkeren naar huis, omdat ze daar werden beschuldigd van anticommunisme, landverraad, een wrange beloning. Jaren verstreken en bevrijders werden gevierd en herdacht. Kransen voor Amerikanen, voor Britten. Maar wie had het nog over de Polen? De Challenger werd na de oorlog al snel met pensioen gestuurd. 22 deden er nog een paar jaar dienst in Tsjechoslowakije. In 1959 werden de laatste hiervan gesloopt. Er zijn maar weinig exemplaren van dit type tank gemaakt en dus al bijna net zo weinig bewaard gebleven. Voor zover bekend slechts 2. De tank hier bij ons in het museum is dus behoorlijk uniek. Het is de enige overgebleven Challenger op het Europese vasteland en de enige Poolse Challenger. Hij kwam in 1976 over van een museum in het Groningse Delfzijl, de regio waar deze specifieke tank ook daadwerkelijk gebruikt is. Zo staat hier, tussen al het voornamelijk Amerikaanse en Britse materieel, een eenzaam monument voor de vergeten Poolse helden. Janeszy swoje i wróci, hurra, hurra! Przyjmiemy go jak należy, hurra!